Een echte registratie is er niet. Wij houden natuurlijk de media bij en gaan kijken van is er weer iets nieuws? Als er wat nieuws is, dan bewaren we dat. Maar we komen er toch af en toe ook wel achter dat er een monument is verplaatst of dat er toch iets aan is toegevoegd. Of dat er gewoon een heel nieuw monument is opgericht zonder dat we dat ergens hebben gelezen. Om dat weer helder te krijgen had het museum de hulp van het grote publiek nodig. Er moeten meer dan 600 monumenten in onze provincie staan die het herinneren aan de Tweede Wereldoorlog. De 89-jarige Gerrit Fokkema maakt het van de middag in de Prinsentuin in Ljouwert de eerste foto voor het project. Dat dit monument er staat, dat wisten we natuurlijk wel. Daar kon je net beslist een foto, want er zijn zelf alle foto's van maken. Maar in dit kader, om alle foto's, alle monumenten bijna maar te krijgen, digitaal is het belangrijk om er een foto van te nemen. De foto's komen op de website van het Fries Museum. Eerder had het museum mensen oproepen om foto's te maken van kunstwerken in de buurt. De zijn hem de topstikken. Natuurlijk, we willen graag dat mensen betrokken zijn bij het museum. Dat is de generatie van de oorlog zelf is dat altijd geweest. Maar we hebben te maken met nieuwe generaties, die moet je op een andere manier aanspreken. En natuurlijk proberen we op die manier ook weer nieuwe groepen mensen aan ons te binden. Gerrit Fokkema uit Ljouwert is een van de verzetstrijders die in 1944 bij de oorval bevrijd is uit de veensnis de Blokhuis Poitte. Hij is de enigste persoon daarvan die het nou nog leeft. Hij vertelt er een soort over en verneemt dat er nog altijd een soort belangstelling voor is. Wij zitten in de veensnis, mijn heid en mijn broer, en nog volle oren verzetsmensen. En angstig, tegen angstig beteken, maar er zijn mensen die bezig zijn om ons te bevrijden en die hebben ons ook bevrijd. Ik vertel hier en daar wel op school, maar ik kon oudere mensen. Maar dan is er een grote belangstelling. Ik heb verleden week bij school te vertellen, ik weet in Zuid-Birm te vertellen en die band die houden net weer op van verregen. De foto's binnen van september uit te zien in het Nije Verzetsmuseum, onderdeel van het Fries Museum.